Wij wisten het niet meer. We hebben gewoon onder de tafel zitten dat we dachten van nou, hoe gaat het allemaal komen? Ja, en dat hebben we nog steeds. Ik bedoel, want het is nog steeds natuurlijk we balanceren. Het wie een dreig ier voor horeca-ondernemer Edwin van der Werf. Naast Lauwersland bij Oud-Woud hier hij tegeer met zijn vrouw nog een restaurant in Oudeberkeep. Maar nu is de situatie heel oors. Sinds 2 weken hebben wij een snackbar in het Voegelaan, Friet en zo. En om toch maar terug te ontwikkelen en de coronaklappen te overleven, zeg maar. Wennen natuurlijk. Hè. Ik stond natuurlijk altijd gewoon in de keuken en in een restaurant. Nou, dat is toch krijg even wat oors. De pieken is even wat oors als in een restaurant. Hè. Ik maak je rustig van 30, 40 man etenkleren in die hele uren. Alleen nog, de pieken. Hier is het gewoon echt zo van de mensen komen, 4 uur stipt, haast. Het lijkt wel of ze oud praten met elkaar. Steeds je emotioneel en dan, en dan worden ze al hier eten. Al zoent de eerste coronasluitingen verliezen hier ze het dreig. Met alle maatregels koeren de restaurants lang net meer uit. Ja, wij gooiden vanaf het moment dat de persconferentie, de eerste persconferentie bij wie corona, gooiden we tussen de 8 en de 10.000 euro per maand achterom in Oudeberkeep. Ja, en na de laatste persconferentie, toen we weer helemaal naar de avondlockdown, een dag later hier ik begin ook 300 reserveringen staan of zo voor december. En een dag later weer misschien nog 10 van uur. En wist ja, en op een gegeven moment dat houdt een keer op. Het had dus hier de eerste coronaperiode het zo'n grote geld kosten. Langzaam maar zeker straks verder in het moeras. En dan denk je van ja, het zijn al die principes in natuurlijk. Want ik bedoel van, wij hebben wel restaurantmeesken in basis, ja, maar er is geen keuze. En het voordeel van burgers en zo en jere, friet en zo, is dat het dat gaat er nooit dicht houden. Dus mij altijd afhalen en bezorgen, mij altijd. Kun je daar op een gegeven moment zeggen van, goh, ja, we hadden er geen invloed op, dus kun je dat loslaten? Ik vind dat in sommige situaties wel lastig. Ja, er bloost altijd wel denken en op een gegeven moment best ik een keer uittocht. We zijn natuurlijk, we op een gegeven moment best een beetje gelaten en dan denk je van ja. Hij heeft geen keuze, dus er moest gewoon die keuze, moesten gewoon meisje om te stappen. Met de snackbar en de zaak in de binnenstad had Van der Werf in elk geval inkomsten. Zijn vrouw Elisabeth ziet oors bij de zaak in, maar werkt het nou bij de GGD. Met Thomas al de holle boven verder hoor. Die zei van, corona heb je al zoveel geld kosten, laat ik me nou maar wat opleveren, zei ze. Nou, bron- en contactonderzoek dus. Die vertrouwen. Dat wordt wel wat lietser, zeg maar. En dat zit ik het heel op een gegeven moment op. En dan zeggen ze al eerst van, we doen het samen. Dat roept er steeds. Maar ik merk er weinig van samen. Want bij mij werkers die willen wel heel graag aan het eind van de maand hun geld hebben. En terecht. Maar als je de 10.000 euro achterom wordt, dan ja. De komende tijd zet Van der Werf terug met zijn snackbar. Want een restaurant beginnen in deze tijd, dat is absoluut geen dwaan. Zie je dat nog gebeuren ooit in de toekomst? Ja, dat is wel een beetje positief blijven. Ja, natuurlijk. Ik verwacht wel dat het ooit weer verhoort. Maar ja, of dat nou volgend jaar is, daar heb ik mijn twijfels over.